Ik kreeg een mail binnen van een kijker met de vraag hoe hij zijn metalen steunbalk in de living kan wegwerken. Daarom toon ik eens in deze Hallo Roger hoe dat je dat aanpakt. Als je niet voor een industriële look gaat, kan je zo'n draagbalk beter uitbekleden. Eerst neem je de maten van je draagbalk. Zo weet je hoe groot je omkasting moet worden. We willen ook dat de omkasting gelijk komt met de muur en mooi doorloopt. Daar houden we dus ook rekening mee. Ook de diepte van de bekleding tot aan de rand van de balk meet je even op. Nu weet je de dikte die nodig is om de bekleding gelijk te krijgen met de muur. Om de balk op die afstand te krijgen van het midden van de draagbalk, pas je hem wat uit met kaleerblokjes. Controleer dan nog eens of je de correcte dikte hebt. Er zijn een aantal openingen in onze balk waar we handig gebruik van kunnen maken om de balken tegen elkaar te schroeven. We duiden dan ook even aan waar deze gaten zitten. Boor even voor en steek een schroef die lang genoeg is om door de opening in de andere balk te kunnen schroeven. We lijmen de balk ook nog met de dikke dotte polymeerlijm aan de draagbalk. Deze zal extra draagkracht geven. Breng dan de balken voor de twee zijdes naar boven en schroef ze door de gaten aan elkaar vast. Door de kaleerblokjes zitten ze nu al perfect op de juiste afstand om de bekleding gelijk met de muur te laten uitkomen. Je kan de balken ook enkel met polymeerlijm aan de draagbalk bevestigen. Bijvoorbeeld als je geen gaten hebt om door te schroeven. Klem dan de balken op hun plaats en wacht tot de lijm droog is om verder te bekleden. We maken de bekleding uit stukken MDF. We lijmen de kopse kant van de zijkant aan de onderkant. Kijk even of de platen overal perfect gelijk liggen. Met enkele nagels zorgen we ervoor dat dit niet meer loskomt. Voor je een nagel inslaat met het nagelpistool, voel je altijd eens of de zijkanten gelijk liggen. Je kan nog lichtjes aanpassen. Is je omkasting of een deel ervan klaar, kan je hem omhoog hangen. Een paar dotten polymeerlijm zorgen ervoor dat je omkasting zeker niet naar beneden komt. Kijk nog even of je bekleding perfect hangt en nagel hem dan vast in de balken. Doe dan net hetzelfde voor de volgende delen van de bekleding. Tussen twee delen kan je telkens een klein stukje balk steken om ze tegen elkaar te houden. Je hebt gezien dat je met MDF en wat houten latten al tot een mooi en schilderklaar eindresultaat kan komen. Heb je nu zelf ook een vraag? Dan kan je die doormailen naar roger@dobbit.be.